gaat het goed. We zullen vandaag hier slapen. Vandaag is de dag van de moeders. Degene die niet werken, we hebben nog die ons nog één keer zal voeden. Het is niet klaar. Ze is een jong. Ze is een zusje. Ze is een moeder. Ze is een vrouw van huwelijk. Amen. Amen. Abala is getrouwd. Heeft haar eigen man. Zullen zeggen als ik me zo verberg. Dan af als ze zo mijn Goliath gaat voor mij. Amen. Willen jullie weten wie het is? Willen jullie weten wie het is? Dus vandaag, nu wil ik op jullie opzetten dat jullie aannemen. De dag van de moeder. Dus vandaag, nu wil ik roepen onze moeder, onze zusje, de moeder van de mama, moeder, mama zo. Nalikolopa wanase Puna katia mote manangai Je connais que c'est l'amour Zambo yanzima komikaba Komipesa mobimba Mokonzo yako kana nyoso Oza nyoso motu yanangai Oza nyoso motu yanangai Merci parce que vous êtes malade. La personne merci pour le moment où est favorable et c'est mon singaï pour la côté malibo sans peuple. Il y a un allié qu'on signe en et c'est que Saint-Esprit est à son contrôle. Parce que ceux qui ont la bise sont mon combat tout le quartier. Mais Saint-Esprit est pas pour le vivre. Toucher le thème à bateau dans la quartier aussi. Si qu'a été ainsi dit Yahweh et le bas au nom de Jésus. Alléluia. Amen. Amen. Est-ce que tu peux mettre sur ma bouche? Alléluia. Wow. Alléluia. Amen. Ik weet niet of ik nog spreek. Als mijn lingala niet goed uitkomt, begrijp mij. Oké. Halleluja. Amen. Merci. Ik wil de Heer bedanken voor de dag van vandaag. Ik wil hem bedanken voor wat hij voor ons heeft gedaan vandaag. Ik wil mijn spirituele vader, de vader van het huis, bedanken voor datgene wat hij heeft toegestaan voor mij. Ik zeg dit altijd, mijn man zegt dit ook altijd. Het altaar is het altaar. Dit geef je niet zomaar. Want er zijn vele die voor het altaar zijn gekomen. Papa, merci. Dus vader, dank u wel. Merci pasteur Pivot, merci evangeliste. Dank u evangelist. Alléluia. Nalingi to fongola Biblia na biso nalingi na vraiment bango parce que ton na biso za ebelete. Bongo kitanga micro si vous peleki makasi. Ik wil dat we onze Bijbel openen. Toki na boek ya Exodus chapitre 2 hoofdstuk 2 tot 1 tina 10. En we lezen 1 tot 10. Affiche na moni thème. Toen ik de flyer
las en ik zag het thema. Et bouleversaki nga un peu. En het verwarde mij een beetje. nayebaki te soki nakende yango makambo oyo esalamaki mpona eservi biso na exemple na ndenge ya bien. Ik wist niet of ik moest spreken over wat er is gebeurd, wat ons bracht naar het goede of het slechte. Alors nazalaki ton nanga dans la présence. Dus ik nam mijn tijd in de aanwezigheid. Et nzambe abandi kolobelanga la grandeur. En de Heer sprak tot mij over de grootheid. Alors naza na sous-thème nanga na lingi na dus ik heb een subthema waar ik over wil spreken. La grandeur. Het grootheid. Tofongoli ba Bible na biso na boek ya Exode chapitre 2. Exodus hoofdstuk 2. 1 tina 10. Serge Joël s'il vous plaît, vous pouvez montrer la biso vite fait. Alléluia. Amen. Je lis au nom de Jésus. Amen. Un homme de la maison de Lévi avait pris pour femme une fille de Lévi. Cette femme devient enceinte et enfanta un fils. Elle vit qu'il était beau et elle le cacha pendant 3 mois. Ne pouvant plus le cacher, elle prit une caisse de jote qu'elle endurcit de bitume et de poing. Elle y mit l'enfant et le déposa parmi le rousseau sur le bord du fleuve. La sœur de l'enfant se tient à quelques distances pour savoir ce qui était arrivé. La fille de Pharaon descendit au fleuve pour se baigner et ses compagnes se promenèrent le long du fleuve. Elle aperçut la caisse au milieu du rousseau et l'envoya sa servante pour la reprendre. Elle ouvrit et vit l'enfant. C'est un petit garçon qui pleurait et il eut pitié et le dit, c'est un enfant de bray. Alors la sœur de l'enfant s'est dit à la fille de Pharaon, veux-tu que j'aille te chercher une nourrice parmi les femmes des Hébreux pour allaiter cet enfant? Va, lui répondit la fille de Pharaon. Et la jeune fille alla chercher la mère de l'enfant. La fille de Pharaon lui dit, emporte cet enfant et allaite-les-moi. Je te le donnerai de ton salaire. La femme prit l'enfant et l'allaita. Quand il eut grandi, elle l'amena à la fille de Pharaon et il fut pour elle comme un fils. Elle lui donna le nom de Moïse, car dit-elle, je l'ai retiré de Zo. Amen, amen. Ik wil spreken over Jochebed. Jochebed azalaki mama ya Moïse. Zij was de moeder van Mozes. De Bijbel zegt. Que ezalaki na nom. Mobali moko ya tribu ya Levi. Een man uit de stam van Levi. Na mwasi moko ya tribu ya Levi. En een vrouw uit de stam van Levi. Et ensemble bakomaki. En samen. Babotaki bana misat. Hadden ze 3 kinderen. Baboti Miriam. Ze hebben Miriam. Baboti Aaron. Baboti Moïse. En Mozes. Alors Bible dit que na moment Moïse abotamaki. De Bijbel zegt dat het moment dat Mozes was geboren. Het was een periode van gevaar in Egypte. En waarom was er gevaar in Egypte? Parce que Pharaon asika oyo akotaki. De farao die nieuw was amonaki ke ba Hébreu bazalaki kokola bazalaki kokoma ebele. Die zag dat de Hebreeën groeiden. Alors asalaki nini? En hij deed. Ayebisi ba femme sage. Hij zei tegen de goede vrouwen. Bana nyonso basi soki babotami. Alle kinderen die geboren zijn, laten hun leven. Mais bana nyonso mibali boboma bango. Alle mannelijke kinderen vermoorden. Alors pema ba femme sage oyo. Dus deze gehoorzame vrouwen. Ze hadden zoveel vrees voor God. Basalaki te oyo Pharaon ayebisaki bango basala. En ze deden niet wat de farao zei dat ze moesten doen. Pharaon abengaki basi yango bana ye. En de farao zei dat ze moesten doen. Pourquoi? Ik heb gezegd dat jullie moesten vermoorden. Waarom leven En deze vrouwen zo deze moeders zijn sterren. Ze hebben hun kinderen al uitgebracht. Maar waarom? Want ze waren aan het gehoorzamen en vrezen hun God. Dus de tweede keer kwam de farao. De farao zei, het is goed dat jij dat zegt. Alle kinderen die zijn geboren, gooi ze in het water. Het was een taak, het was gegeven door de farao. Dat betekent dat iedereen dat moet doen. Geliefde. Bébé Moïse abotamaki. Dus deze baby Moses. En toen deze baby was geboren. Zijn moeder kon volgen wat de regel werd gezegd. Deze moeder kon volgen wat de farao zei. Maar geliefde, daar waar ik de grootheid wil zetten. De moeder van Mozes, toen zij begreep de grootheid die zij had. Zij kon deze grootheid niet in het water gooien. Dus geliefde. Dus deze moeder die haar baby had verborgen. De Bijbel zegt. De Bijbel zegt niet. Maar ik zeg dat in die 3 maanden
Zocht zij het gezicht van de Heer. Zodat zij kon weten wat moet ik doen. Want zij hebben gezegd ik moet mijn kind weggooien. Maar ik begreep dat de grootte was. De grootheid die ik had, ik kan het niet weggooien. Go. Nee, wat zegt de Heer om te doen? En de Bijbel zegt dat ze mijn man heeft gemaakt. Maar de materiaal waarmee ze dat mandje hebben gemaakt, het is pek en teer. En pek en teer is hetzelfde gemaakt waarmee ze de ark van Noach hebben gemaakt. Dus als we praten over de ark van Noach, is het Jezus die heeft gemaakt om naar uit te halen. Dus de ark van de woord. Het was de ark die het woord heeft gezegd om in ons te zetten. Dus het materiaal. Het was profetisch. Dat wat ze heeft gemaakt was profetisch. En elke beslissing die wij maken, moeten wij ervoor zorgen dat de geest van God achter ons komt. Want deze moeder wist niet wat ze deed. Maar omdat zij God zocht voor 3 maanden, begreep zij. Ik moet nemen en ik moet een mandje maken. Ik moet het materiaal van pek en teer gebruiken. Want ze wist dat het profetisch was. En Christus was erom de ogen. Dus de problemen van vandaag de dag die we hebben. Als jij zet Christus als jouw basis. Want de Bijbel zegt. Want ze gooiden in lauw water. Dat wil zeggen. Dat toen zij haar baby in het water bracht, zag ze alle andere kinderen die al dood waren. Zag ze alle andere kinderen in het water die al waren overleden. Maar deze vrouw zei, ik zet mijn baby in een mandje. Man, dat wat andere mensen zal vermoorden zal jou niet vermoorden. Dat wat andere mensen zal eindigen zal jou niet eindigen. Dat wat de andere mensen zal drogen zal het jou niet drogen. Dus ze hebben deze baby. Deze baby was profetisch, want hij huilde niet. Hij huilde niet. Hij huilde pas toen de dochter van de farao dat mandje opende. Dat wil zeggen, het grootheid. Laat me jullie vertellen de definitie van de grootheid. Het grootheid tussen mens en het spirituele. Het grootheid van spiritualiteit. Het is niet omdat ik de microfoon vast heb. Het is niet omdat er 400 mensen hier zijn. Genieten in de Heer. Als Johannes de doper in onze tijd, zouden we hem niet achtervolgen. Want hij was anders. De Bijbel zegt hij woonde in het woestijn. Wie van ons zou iemand volgen die in het woestijn woont? Maar als hun Johannes de doper volgden, de grootheid in hem was. De grootheid van God die in Johannes de doper was. En dat is waarom de wereld volgde. Het was een relatie die hij had met God. Wauw. Halleluja. Amen. La grandeur. De grootheid. Vele mensen denken over de grootheid. Wanneer je geld hebt. Je hebt een groot huis. Je hebt alles. Maar zelfs hun hebben dingen die iedereen op de wereld wil. Zij drinken medicijnen zoals ze niet overlijden. Ze zijn niet blij met hun leven. Dus de grootheid gaat om Christus in jouw leven. Geliefden, laat me jullie vertellen over mijn getuigenis van mijn leven. 30 april 2020. Ik was thuis. Het was al 2 weken dat ik in mijn rug. En dit was in de periode dat corona heel hard was. Ik ging gewoon werken. En 30 april was 3 dagen na mijn verjaardag. Ik was thuis. En ik begon pijn te krijgen in mijn rug. En ik belde mijn zus, want zij is mijn zuster. En zij zei, Martin, thuis. En ik wachtte op mijn man. Toen mijn man kwam. Ze zei zo bang was voor corona. Hij zei nee, niet naar het ziekenhuis gaan. En hij pakte water en hij kookte. Hij zei ga naar de douche en ik zei fix. Maar ik begreep wat in mij, ik voelde me niet. En hij ging
ging naar de na koti na se ndenge basala wana ba maya ba fix wana mais tellement tout na ngai zaki faible na kongai tena ki olala maar omdat mijn lichaam mais na te moment zwaar basi na benga ki déjà slapen. hôpital sina Maar ti op hôpital dat na moment had sonda ik het ziekenhuis al gebeld om te zeggen ik na kom lambi na eraan. ba 23h Ik na heb la geslapen en om 11 uur werd ik wakker en ik kon niet ademen. tango siko na lamuki Toen ik wakker na lamsi werd, mobana nga maakte ik mijn mond wakker. na yebi singa na oki l'hôpital En ik heb hem gezegd, ik Nou, ga naar het oké, ziekenhuis. parce que Ik t'es ga pas lopen. nou, oké, Want makolo. omdat jij mij niet wil brengen, ik ga na zwi lopen. sac na ngai Ik pakte mijn na tas koti na chambre ya bana en ngai ik ging in de kamer parce van que mijn nabaki na kinderen. ozonga ndako Want ik wist dat ik na niet zwi naar maboko na huis ngai zou atindi komen. mpona bana En nga ik pakte mijn hand na en bandi voor mijn kosakola mpona vi ya kinderen. bana En ngai ik begon te na spreken kosonga over na hun ndako leven. te En ik zei, ik ga mais niet thuis bokola bien komen. Maar jullie bosala bien opgroeien, bokoki moko ezalaki opgroeien. na kati na nga okoyeba meme Want dat wat in mijn hart was, het ntango zou je nalingi niet weten. napima na ndako Toen ik uit het huis na zou gaan, retire maloba na nga nyonso nam ik mijn woorden terug. naopima me na ozonga En ik zei, ik ga naar buiten nde en ik natiki zal bana nga bazala terugkomen. na kokuta bango mpe na bonne santé Hoe ik terug zou naoki komen, na ik zou mijn hôpital kinderen weer naotikala zien. na hôpital Ik zou naar het ziekenhuis gaan, maar ik zou niet in het ziekenhuis nakomi na blijven. hôpital basali Ik nga kwam in het baexame ziekenhuis en ze hebben mij balobaki getest. nazalaki na infection na sak ya motema na En nga ze zeiden dat ik een infectie had in de zak van mijn mais hart. bien aimé nayebisa bino obi toute la journée pasi moko naza oyo Heel de dag had ik pijn. nazalaki na panique naokoa même pas Ik had koprie paniek, ik kon niet eens naza okoa bidden. prie te baneso baobenganga baoprie nga naokoa Ik kon niet eens bidden, ik werd pourquoi parce gebeld que om nazalaki te na bidden, maar mobali ik wana kon ke niet. nazokufa Want ik had vrees dat ik zou overlijden. alors nayoki bala moko maloba o grande sœur na nga ayebisanga En ik hoorde meteen het woord soki dat oza mijn zus panique zei. ozokoa oloba Als maloba jij te paniek hebt en je kan niet spreken, begin te zingen. natie nzembo adoration En ik begon te aanbidden. Heel de nazo avond ben ik adore aan het nazo aanbidden. adore Ik ben aan het parce que bidden. nakomprendaki ke Want ik adoration prise begreep les dat de choses aanbidden is de nakomprendaki verlossing. adoration efongolaka bakoo Aanbidding dat mais adore overdeuren. na adore na adore nzambe Aanbidden en aanbidden. etango na ntongo nalamuki En toen ik wakker werd, badokter batuninga sava zeiden de dokters van, gaat na het goed bimi met je? sava En ik zei, ja, het gaat goed. après fozala après un jour bayotikanga na kina ndako Na een dag hebben ze mij gelaten, hebben ze Mais gezegd, "Ga weer fysique. naar huis." Fysiek. nazalaki debout nazala kosikosala eloko moko te Ik kon niks doen. même kolonga nasalangaki na chambre Om naar van de woonkamer naar de kamer te nazalaki na gaan. makasi te Ik had de kracht niet. nabimi na hôpital samedi En ik ging het ziekenhuis zaterdag uit. vendredi navandi na ndako Vrijdag was ik weer thuis. nayebi ke tovanda biso nyonso na ndako nasalaki nayebi te kotala bafilme eleki na baréseau sociaux na biso Ik was nasili klipa filmpjes bongo aan namonaki het na kijken. En télévision ik zag brood. soki otalatala yo moko olinga mpe omeka nga mpe nalobi nameka Als je kijkt, dan wil je dingen ook uitproberen. Dus ik dacht, laat me het ook alors ntango nalie uitproberen. Dus toen ik aan het eten nabandi was, kokwanya en ik begin te krabben aan mijn keel. nakopati na okonya pani omeka kuta yabisinga oyo azola yozala na babalade ya bapole mais ebandi yo déjà Ik was aan het krabben. Ik dacht, oh, maar je hebt hooikoorts. Maar is het nu al begonnen? natemi nakita na miroir namoni elongi nanga nyonso evindi En ik ga naar de spiegel en ik zie heel mijn gezicht is opgezwollen. obi nakoti na chambre Ik ging mijn kamer in. nazwi saki nanga En ik pakte mijn tas. nake na salon Ik ging naar de navandi na woonkamer. kiti En ik zat op de na bank. biso omeka benga ambulance Ik zei, Omega, bel dan. yekotatalinga Zij yozosala keek me aan. place Ze zegt, maak je grapje. abi benga ambulance Ze zegt, ik zei, bel de ambulance. mobali nanga atalinga Op het moment, mijn ntango man kijkt mij atalinga aan. vo nanga mbala moko eke En hoe hij mij aankijkt, mijn ntango stem vo nanga eke verdween. Mijn stem verdween. atelemisinga mbango toke na En hij liet hôpital mij opstaan om naar het ntango ziekenhuis tokomi te na gaan. porte na kwei Toen we bij de deur aankwamen, was ik bien-aimé gevallen. nakendaki Geliefde, ik was weg. nazalaki ya kolala Ik mais sliep, nakona ik ndenge lag. ame nanga ezokite na Maar se ya ik makolo zag na hoe ngai mijn ziel, mijn alors lichaam verliet. nazokunda Dus ik was aan ezalaki het koti nazalaki vechten. na kati ya mai Het leek alsof ik in het water ntango was. nazalaki na kati ya mai parce naokopema te alors naokunda Ik was in het water, dus ik kon niet alors ademen. Dus ik was nayaki aan het bongo vechten. bana nga alobi En ik hoorde de martin stem reviens van mijn man die zei, Martien, kom terug. mais ntango sikoyo naozonga likolo Toen ik weer terugkwam, nakomprendre nazonga bana baokanga ik begreep het niet. Ik hoor mijn kinderen aan het schreeuwen. Ik hoor iedereen is aan het huilen. Ik begrijp het niet. natindi lisusu naokunda En ik ben weer onder het water, dus ik was weer weg. ntango sikoyo na mati lisusu Toen ik weer terugkwam, bien-aimé na banosala prière en ik repentance begon te bidden parce uit nakomprendaki te bekering. ezokende Want ik besefte dat na ik bano weg oyebisa ging. nzambe limbisa Ik ngai zei, Heer, vergeef parce que mij. nasalaki te oyo Want ik otisakinga heb niet nasala gedaan wat u mij heeft gegeven om limbisanga te parce doen. natambolaki te lolenge yo olingaki Vergeef mij, want nasala ik heb niet gelopen hoe u wou dat ik zou lopen. Vergeef mij. ntango nakepe eza na Toen ke ik wegging, echt nayoka mwana wegging, mazoloba martin revie ik hoorde mijn man zeggen, kom terug, kom ntango terug. nazongi Toen ik namona terugkwam, omenga azoreanime nga ik zag dat Omega mij aan het reanimeren was. Ik begrijp het niet, waarom reanimeert zij mij?
En ik was weer weg. En dat is wanneer ik de hulp van de Heer aan mijn leven kwam. Toen is mijn ogen opende, zag ik ambulance, politie in mijn kamer, in mijn woonkamer. Ik hoorde mijn kinderen zeggen, God alsjeblieft laat mij niet overlijden. Ze namen mij mee op ambulance. En ze zeiden tegen mijn man niet toen wij in het ambulance kwamen, ik kon niet spreken. Toen ik in het ziekenhuis kwam, kon ik niet ademen en niet spreken. Maar vandaag de dag zeg ik, de dokter die in mijn kamer zag. Hij was jong, maar hij was Marokkaans. Toen hij mij aankeek, hij vroeg aan mijn man wat ik zeg gegeven. Mijn man zei, ze heeft dit gezegd. Ik opende mijn ogen en ik zie 4 dokters in mijn kamer. En zeiden gelijk, geef haar dit, geef haar dat en geef haar zus. En ze hebben mij zoveel dingen gegeven die zo niet deden. Na 3 uur hebben ze gezegd, mevrouw, ik zie nu dat het gaat. Want ik kon het niet horen. Mijn man vroeg, wat is er gebeurd? Allergique type A moet Ze zeiden, het is een diepe vorm van allergie. Type A van allergie, dus de grootste vorm van allergie. Want het betekent dat jouw longbeen gewoon dichtklemmen. Maar omdat God zo goed is, hij wist hoe hij mij zou redden. Dus na een paar weken begon ik te denken. Na maanden begon ik te denken. En de Heilige Geest begon te zeggen, grootheid. Grootheid. Ik begreep het. Maar geliefde, laat me jullie vertellen. Als God mij hier laat leven, was het omdat ik had gebeden voor mijn kinderen. Als vandaag de dag mij zou laten leven, maar als hij mij laat leven, was het omdat hij begreep wat de grootheid in mijn leven was die nog niet is gebeurd. Dus ik wil jullie vertellen. Amen. Ieder van ons heeft de grootheid in hem. De microfoon die in de kast het is 40% van het evangelie. Het is het karakter dat mij in het ministerie heeft gebracht. Je moet niet willen dat je voorkomt en dat mensen kunnen zien dat mensen hebben. Daar waar jij nu bent. Je bent een Mozes in jou. Je bent een bevrijder in jou. Je hebt de kracht om te bevrijden in jou. Het vraagt aan jou om datgene wat er in jou is. Tot de moeder van Mozes begreep de grootheid die zij had. Begreep. Veranderde zij het verhaal. Zij deed niet wat alle andere vrouwen deden. Zij gooide Mozes niet in het water. Geliefde, wij leven in een periode van corona. Het is geen periode om te spelen. Het is geen periode om de tijd te zien. Als je mij houdt, dan ben ik niet daar. Ik ben daar gaan begrijpen dat ik meer van jou houd. Als jij over mij praat, dat niet zal produceren in mijn leven, ik ga jou laten. Er is geen tijd meer om zomaar dingen te doen. Het is tijd om onze leven serieus te nemen. Zoals er is gepreekt vorige week. God heeft in iedereen een gave gezet. Iedereen heeft de capaciteit om te impacteren. Vandaag de dag Jogabed. Je hebt Mozes in jou meegenomen. Je hebt een bevrijder in jou genomen. Je hebt iemand in jou genomen die jou kan begrijpen. Ook al doet het pijn soms. Maar Christus, die in ons is groter dan datgene wat buiten is waar. Is wat ik ons ga vragen. Laten we dragen Christus in ons hart. Want je hebt de kracht om de wereld te impacteren. Je bent geboren om verandering te brengen. Zie het niet alsof je niks hebt. Zelfs in dat niks heb jij iets. Wow. Zelfs in het schoonmaken heb jij iets. Maar voor Mozes om uit jou te komen, vraagt een verandering van mentaliteit. Toen ik naar Congo ging, de avond dat ik aankwam, beeld jou in, mijn auto is een
jeep. Ik kwam aan om half 2 de nacht. Maar er kwam water in onze auto. In de morgen dat ik wakker werd. Ik vroeg me af, ik zei, hoe is het water zo hoog gekomen? Is het dan naar binnen gekomen? Ze hebben gezegd, oh ja, deze gouvernement moet... De burgemeester moet deze lamp veranderen. Want de prullenbakken die houden tegen dat de water niet doorheen gaat. Ik ging naar de kerk. Ik zag een protocol. En ze deed een fles water open. En ze heeft het gewoon op de grond gegooid. Ik begon te begrijpen, dat is niet de overheid, het is de mentaliteit van de mens. Want jullie hebben een prullenbak. Dat de mentaliteit zodanig is van die gooien ze aan het gooien op de grond. Het gaat er niet om dat dit anders jou moet laten veranderen, maar het is jouw eigen mentaliteit. Want als ze Hollanders brengen naar Kinshasa, 1 maand en er zal geen toestand meer zijn. Want ze houden ervan dat hun land schoon is. Jouw mentaliteit in Christus, jouw mentaliteit waarmee jij dingen brengt. Ik wil jullie vertellen, ik wil ons bemoedigen. Mozes die in jou is, hij moet eruit. Want de wereld wacht op de bevrijder die in jou is. De wereld wacht op degene in jou die moet bevrijden. Jouw familie wacht op jou om te bevrijden. Ik wil dat jij zegt, ik ben Jokabed. Ik heb Mozes. Ik heb geen tijd voor mensen om te spelen. Ik heb geen tijd voor mensen om onzin in mijn oren te spreken. Ik heb geen tijd om te discussiëren met mensen. Ik heb geen tijd om met wat te willen met te slechten. Want hetgene wat ik in mij vraag, hij is heel groot. Dan hetgene dat jij mij zegt dat ik ben. Datgene dat jij hebt. Zelfs om ouderen te verkopen. Ik bemoedig jou, doe het. Waarom? Want zelfs op de weg kan jij iemand spreken. Want toen ik naar het ziekenhuis ging, een meisje zei tegen mij, ik dacht dat Jezus mij was vergeten. Ik ging niet meer naar de kerk. Maar zei, omdat jij kwam in de naam van de Heer, ga ik God Jezus zoeken om te bidden. Wow. Al zullen ze je naam zeggen, jij bent niet daar. Om Mozes te geboren was het omdat hun ouders daar waren en hun hebben genomen. De Bijbel noemde hun naam maar 1 keer. Het was door hun impact dat Mozes vandaag in Exodus 2. Maar Miriam, de naam van in Exodus 15. En jij weet wat de impact is van Miriam. Wacht niet totdat ze jouw naam zullen noemen. Zelfs in het donker zal God doen. Want de enige persoon die je doet is God. Ik kan voor jou klappen vandaag, maar ik kan het vergeten. Maar David in Christus, hij dacht dat ze hem waren vergeten. Toen ze hem olie hadden gesmeerd, was er niemand. Maar toen ze olie op hem hadden gesmeerd, kon hij tegen Samuel zeggen, wacht dan op mij. Ik ga gelijk met jou, zodat ik naar de koninkrijk kan komen. Maar hij ging terug naar zijn verre. Liefde doe jouw verre in het verborgene. Wacht niet tot het mensen voor jou zullen klappen. Jij moet doen wat God heeft gezegd dat jij moet doen. Als jij moet bidden voor mensen, doe het. Jij bent geboren in de tijd van nu, zodat jij een verandering kan brengen. Jij bent geboren zodat jij groot kan zijn. Jij bent niet nutteloos. Het is niet zomaar. Maar als God jou op deze moment hier heeft gezet, is het omdat de plek waar je bent, hij heeft jou nodig om te markeren. Amen. Dat is waar ik ben gaan begrijpen. Als Jezus mij heeft toegestaan dat ik niet moet overlijden, was het omdat de grootheid van mij nog niet naar buiten was. Laat de grootheid van jou naar buiten komen. Ik vraag aan ons allen om op te staan. Sta op waar jij bent. Sta op in de gebed van beslissing. Sta op in gebed van beslissing. Dat God gaat werken en grootheid zal zijn in jouw leven. Dat het naar buiten mag komen. Geliefde
Toen Mozes in het water was, hij in wiens handen viel hij? Hij viel in de handen van de mensen die zeiden dat ze moesten vermoorden. Hij viel in de handen van de mensen die zeiden dat hij vermoord moest zijn. Zelfs jouw vijanden van vandaag. Ze kunnen jou wegnemen. Zit niet stil. Ik wil dat jij je mond opent en begint te bidden bij God. Vertel deze God. Ik kan het niet zeggen. Ik kan het niet zeggen. Ik kan niet praten. Ik kan niet doen. Ik ben maar een klein kind. Ik weet niks. Maar ik kom bij u. De Mozes die in mij is. Hij moet eruit. Heer, geef mij de kracht die Jokabed had. Geef mij de kracht die Jokabed had. Open je mond en begin te bidden. Begin te bidden voor jouw leven. Begin te bidden voor jouw familie. Begin te bidden voor de gave die in jouw leven is. The Moses that is in my life. Daar waar we nu zijn spiritueel. Et Seigneur, tout le monde va considérer ma camoufle spirituelle. Beseffen wat te doen is Si les gens vont spiritueel. les gens enseigner binoté. De Bijbel zegt Donc on a d'accord à ça la binzambi. Accomplimenter ce nom basisi ko sala makambo mo Hij zal niet doen als hij geen spirituele dingen doet. Oui, nous allons prier. Wij zullen bidden. La servante de Dieu, où tu veux révélation pour la Jocobed. De dienaar van de Heer heeft ons gesproken. Jocobed est bien aimé à sa maman et à Moïse. Jocobed is de moeder Ce van que tu as mis à Mozes. partir verset 1. Als je het leest van La Bible nous dit vers 1, ceci. de Bijbel zegt, Que Aouti n'a libota Lévi. hij kwam uit de Lévi à sa mwana moko ya Jacob pardon. De Levieten kwamen van Jacob. Ntango Jacob abandaki kopambola bana na ye. Jacob zijn kinderen Bible elobi na biso ke Lévi azalaki maudit. Levi. Bien-aimé, même s'il y a la malédiction, on peut changer des choses. Alléluia. Dan kan je veranderen. Place oyo tolinga toke kobondela. Bien-aimé, ngana yo toomata na déclaration. Jij en ik gaan in deze Balobela Moïse awa. spreken over Mozes. Mobeko moko epesami na Er is Israël. een regel gegeven Obi in bana Israël. nyonso tu Ze hebben bakokufa. gezegd, elke Kobanda bebe kind tina 2 ans. die geboren zal zijn, van baby tot aan 2 jaar. So otali bien. Als je goed Mpona leest. nini Mose akufaki te? Waarom is Mozes Azalaki na niet destine. gestorven? Want hij had Ezalaki na een eloko moko bestemming. bandaki kozela Er ye. was één ding dat op hem wachtte. Bien-aimé, wana ezalaki plan ya Nzambe. Mais na mokili oyo mpe tozali. Bien-aimé, eza na baprojet. Eza mpe na baplan. Oyo esalamaka na bacoutume na biso. Esalamaka na bamboka na biso. Meme na bamboka oyo toye. Yango wana nalingi bipai yo ozwami. Ik wil dat jij Otomboli maboko no likolo nsima nango ozolanda. handen daar bij je Olobi Seigneur Jésus Christ. Christ. Handen zeg Jezus. Tous tes projets. Alles wat is gedaan. Il y a destruction et destinée. Alles was bestemming. Parce que mon compte ezalaki na projet ya kodétruire destiné à Moïse. Want het was Yoloba tous tes projets. zeg alles voor het Oyo ya werk. destruction bien-aimé ya destiné ya bana na ngai. Al het werk van verwoesting in Nazokende mijn kinderen. kobebisa yango. Ik verwoest het in de naam van Jezus. Bana sikoyo kobebisa yango na kombo na Yesu. Tokoma munoko te. Babebisaka eloko bakangi maboko te. Ozopouge. Mama nazobebisa. Mama na bandako nazobebisa. Ozobebisa na maboko na yo. Ozobebisa projet nyonso tu. Satanique. Oyo elobamaki. Likolo ya bana na yo. Oyo elobama likolo ya bana na yo. Na kombo na Yesu. Na bomoi na yo. Oyo nyonso mobeko nyonso salama. Epeba lelo. Epeba lelo. Epeba lelo. Epeba lelo. Na kombo na Yesu. Na kombo na
La Bible nous dit ceci. Wana tangu Jacob a tié moi na mai. Toen Jacob zijn zoon in haar zoon Yaya Miriam. Haar zoon azalaki wana. dochter baluka. En keek. Baluka. En ze keek. Que dit la Bible? Que l'ange de l'Éternel. Engel van de Heer. Ok, comprendre la Bible ozali. Mama ange nzambe. Utu pe moi. Akampe liboso bo moi na yo. Ya mobali na yo. Ya bana na yo. Kasi bakenda kotanga. Yene me combien de bana mazo ko sa pousser à bango. Ange nzambe akampe. Ange nzambe akampe. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Dat de engel van de Heer mag kamperen in jouw huwelijk. Dat de engel van de Heer mag kamperen in jouw familie. Over jou heen. Waken rond jou heen. Que l'ange de l'Éternel campe. Que l'ange de l'Éternel campe. Alléluia. Alléluia. Koboro sekenderes bébé. Nikendere baba. Bien-aimé, que l'ange de l'Éternel. Ce qui arrive dans ma zone campée. Bien-aimé, à quoi arracher bisous dans ma danger. Nous pouvons aussi abonner cette destruction. Nous pouvons abonner si ma décevoir ou non. Nous pouvons abonner si on est là. Bible dit ange de l'Éternel. Vous allez examiner. Maladi boulot yo kopengwa. Maladi boulot si ma bongisi. Parce que piège mon corona. Mon rebelle. Bien mon détourné à moi. Bible dit l'ange de l'Éternel est campé. Il est campé. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Il est campé pour nous arracher. Azo baluka. Arracher du son amabe. La combo na Yesu. La combo na Yesu. En hij waakt. Au nom de Gebeden in de naam van Jezus. Yoka bien-aimé. Luister geliefde. Donc elle est sous kobonde là. Bible lobi na biso pona Abigail. Bijbel spreekt over Alléluia. Abigail. J'ai compris quelque chose. En elle, il y avait le fruit de l'esprit. Bien-aimé, natango tokomi. In de tijd dat we nu zijn. Na mama tokomi. Na yoka bato na eroyo. Sans le fruit de l'esprit. Bien-aimé to potana. Yamana natango la première na butu na lelo. Na lingotombo la maboko na yo. Okokanga simalanga. Saint-Esprit. Encore Saint-Esprit. Ozokanga na révélation Saint-Esprit. Pendant ce qu'on voyait bisa tondi sur la bambuma. Nous tondi sur la bambuma. Nazara posa patience. Nazara posa amour. Nazara posa na yo. Remplis-moi de la foi. Sekendere kababa yo kondoro sekendere. Atondi sur la patience. Nikendere kababa. Kondoro sekendere. Oui, il a une mission. Bien aimé, je tondi ça. Alléluia. Polingwa tonda kati na ngai. Tonda kati na ngai. Nalinda. Bien aimé, mon livre na tonda sa yo na polingwa. Ipayo atuzo poya yo. Olinga bango. Alléluia. Alléluia. Remplis-moi. Alléluia. Continuez bien-aimé. Avancez. Il y a des mon mon sang, eza disposé. Eza dépendre à yo. Quand la mouton moni que ça peut mettre dans un monde de la terre. Le monde ça quoi famille yo. Le mec remplis-moi de tes fruits. Je te remplis de toi. Remplis de toi. We hebben gebeden in de naam van Jezus. Yoka bien-aimé. Luister. Ezalaka na mingongo. Er zijn stemmen. Eza na mingongo mususu. Er zijn stemmen. Omono lali boy. Dat je slaapt. Mingongo ane yo luba. En die stem zal komen spreken. Yo penza to bomi nzoto a ozulukuti. Jij zal niks bereiken. Mikoloboko wana na uti kinna Er was een potosika. dag, ik kwam van Bien-aimé na Cuba en banga ik kwam naar Nzambe. Nederland. En ik Na vrees de Nzambe Heer. laka. En ik bid. Pasteur ake musala. Wana wana na Ik naar bokape. werk. Toen had ik Na tikali na opondela na En ik was opondela. thuis en ik was aan Na het moni ba bidden. moko image net ya koko na biso En ik moko. zag een beeld van mijn oma. Aoseka. En
die was aan het lachen. Ik was aan het bidden. Et là, on est dans le bien aimé. Et ça, c'est niveau de prière. Hij zei niveau. Toen ik aan het bidden was, was zij aan het lachen. Ze zegt, oh kom je naar Nederland. Wat ga je doen? Geliefde. Ik open mijn ogen. En ik zag dat ik j'ai compris que et dans la maison moko lo ba kasi na biso soki otosi na mongongo wana ebila yo olingo linga te okoloba au nom de Jésus mongongo wana ebila yo yango na sikoyo nalingi oyo ekoganga eza na mongongo moko halleluya bible elobi na biso mwasi oyo Marie de Magdala afandaki na makolo ya Yesu aosala nini aoyoka mongongo obondela na après-midi na lelo oloba Seigneur na bandoto na ngai na bomoi ya libota na ngai mongongo mosusu te mongongo kaka ya Yesu olobaka mongongo kaka ya Yesu obaki na losambo na kombo na Yesu c'est la voix de Jésus mongongo yoko yoka na molimo mosantu mongongo mosoyaka kolakisa yo elebile yo esili mpo na yo tala nsima na yo yo nyonso oza ndenge moko yoloba mongongo kaka ya yo ye yo tata ye yo tata yoloba soki mongongo ya Yesu elobi edominaka loba nalingi nayoka mongongo na yo nalingi nayoka mongongo na yo mongongo na yo molimo mosantu wala bakavance yoka bien-aimé mesa lobi boye Marie oyo ndeko nokozwa wat jouw zus zal zien. moto akobotola ngo Wat aza jouw te zus zal krijgen, niemand zal het nemen. eloko nini bakoki kobotola te Wat kunnen ze van jou nemen? c'est la présence de Dieu Alleen c'est naast het. obenga présence ya Nzambe We gaan de aanwezigheid van de Heer nayebi yango Ik adefo weet la het. présence de Dieu omona ye na esika oyo etouche yo yango ozali normal eyaka mpe bien aimé on sentit mon pépé bien aimé on sentit j'ai senti Dieu il est parmi nous bien aimé après otikali moto moko mais nalingi na prière na propre j'ai besoin de Ik ta heb présence nodig uw aanwezigheid. nalingi nazalaka na intimité na Wil yo met intimiteit nakotaka met u zijn. chambre à coucher na Dat yo ik in mijn, dat ik in uw kamer matala zal komen. losambo Amen. Begin te bidden. c'est la présence de Dieu Alleen de aanwezigheid van de baobotola ngo te Heer. We bien zullen aimé niet van jou ozalisi na yo Jouw nalingi zijn. nafanda tata Ik wil kati zitten na yo in uw aanwezigheid. kati na yo In uw je aanwezigheid. veux rester Ik wil blijven. toute ma vie Heel mijn leven. toute ma vie Heel mijn toute leven. ma vie Heel mijn bien aimé leven. Geliefde. présence ya Nzambe De aanwezigheid van de etondiso Heer. bilamba Het zal voor présence ya Nzambe etondiso makambo De olingaka aanwezigheid van de Heer zal merci jou vervullen Saint-Esprit met parce wat que jij tu es en wil. moi Dank u Heilige merci parce que tu es en moi Dank u want u oh bent Seigneur remplis-moi encore Heer, bien aimé loba natondisama loba natondisama kutuna lelo que le fait de Dieu et embrasser ma maman et embrasser ton oyo au nom de Jésus Heer, jij mag au nom de omhelzen. In de Jésus naam van Jezus. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh, too much, Mama, alléluia. Tomoneke totondi. Oyo aza na matoi ya koyoka. Zij die oren hebben om te luisteren, luister.
Tobomba, mama batei. De moeders hebben gepreekt. Tokola, to changer. Laten we groeien en veranderen. Ndenge bayebeli biso. Zoals ze hebben Bamona gezegd. biso sikoyo, différence kota. Dat zij nu ook de verandering in ons zien. Nazana menga koloba te. Ik heb niet veel te zeggen. Na kobenga mama na biso, mama Clemence. Ik roep onze moeder, moeder Clemence. Wa ya kopesa communication. Zodat ze de mededelingen kan geven. Betra mama Clemence maboko. Applaudisseer. Amen, kinderen van de Heer. Iedereen die hier is vast tevreden. Iedereen die hier is, ben zeker dat jullie zijn vervuld. Iedereen heeft wat gekregen. Vandaag iedereen die zijn OV benzine is vervuld. We hebben ook iets belangrijks gekregen. Vandaag de dag is iedereen tevreden. Ik kom mededelingen geven. Hier waar wij zijn. We hebben uitgenodigd de mensen die hier niets van weten. Wat er in onze kerk gebeurt. Hier komen wij. De gemeenschap evangelisch. De weg, de stem van de waarheid. Amen, voor herstelling. Het is alleen voor de Heer om te verheven. In ons leven als de Heer verheven is. Dat het huilen zal stoppen. Het pijn zal stoppen. Daarom in deze plek, dat jij hier bent gekomen, het werk hier is voor de Heer om te verheven. We hebben onze programma elke week. Van 5 uur 's ochtends hebben wij een gebedslijn. Je hebt geslapen heel de nacht. Je wordt wakker. En je weet niet wie jou wakker heeft gemaakt. Velen die slapen en die worden niet wakker. Maar jij hebt je ogen geopend en je kijkt. En soms vergeet je om te zeggen, goedemorgen vader. Het programma elke week van 5 uur 's ochtends hebben we gebedslijn. Tot 6 uur 's ochtends. Om 8 uur 's avonds zijn we online via Facebook. En we beginnen om 8 uur tot 8:30. Dus je komt van werk, je hebt je kinderen verzorgd, je zit. Voordat je naar bed wilt gaan, laat me de Heer bedanken. Want de hele dag heeft Hij mij beschermd. Daarom bedanken wij Hem voordat wij gaan slapen. Zijn we online? Via Facebook. Dinsdag 5 uur 's ochtends tot 6 uur 's ochtends. 9 uur 's avonds tot 10 uur 's avonds. Woensdag hebben wij een dag van vasten. In de kerk vasten wij. Wij hebben die dag geofferd voor Heer Jezus. Wij zullen geen water drinken en niet eten. Tenzij je ziek bent, zullen wij vasten, hebben wij gebed van 5 uur tot 6 uur 's ochtends. Om 1 uur 's middags hebben wij weer gebedslijn. Want het is gebed en vasten. Dus je bidt en je vast. Je kan niet alleen vasten. Als je alleen vast met gebed, zal je zien dat je versterkt zal worden. In de avond is er geen gebedslijn in de avond. Het is hier naar de kerk komen. Hebben wij een dienst. Komen wij een preek horen. Dat onze geest oplaadt. Donderdag om 5 uur 's ochtends tot 6 uur 's ochtends hebben wij gebed. In de avond van 9 uur 's avonds
tot 10 uur 's avonds. Vrijdag 6 uur, 5 uur 's ochtends. 5 uur 's ochtends tot 6 uur 's ochtends. Vrijdag om 8 uur 's avonds hebben wij online. Jij die hier zit en je hebt Facebook. Zoek la voix de l'éternité als vriend, zodat jij het woord kan horen. Zaterdag is er een dag van de moeders. 5 uur 's ochtends. Komen er vele moeders niet in de lijn. De moeder is naast de vader. Als de moeder iets in haar heeft van gebed, dan zal ze doorgeven aan de kinderen.